Een gloednaaie, kilometerslange persleiding maakt het rioolwater de onkomende decennia weer van Boetenpost naar de rioolwaterzuivering in Koortse Tille brengen. De buis is 4 kilometer lang, maar bestaat uit honderden stukjes van 12 meter. Er zit wel wat werk in, ja, want maar per stuk wat ze onder lossen worden in lengtes en de gepaste lengtes. En als ze dan klaar zijn, dan kunnen ze erin graven. Dus een PE-losje is eigenlijk een vakje pad, ja. In heel Friesland leidt 800 kilometer om rioolwater persleiding. Voor het waterschap Friesland een hele kluif met het oog op onderhoud en vervanging. In dit geval gaat het heel specifiek over een project van asbestcementleidingen. Want we hebben van die 800 kilometer was er vroeger 45 kilometer asbestcement. En daar is nog ongeveer 22 kilometer van over. En we zijn wat dat betreft wel blij dat er hier in dit traject weer 4 kilometer van die asbestcementleidingen afgaat. Want dat is eigenlijk het project wat hierover draait. Aast leidt er dus nog 18 kilometer aan asbestcementleidings. Dat maakt oer een ieren strijden nog zo'n 10 kilometer wezen. Maar alles er in één keer uitrappen is absoluut geen mogelijkheid. We zijn ook bezig om te kijken hoe lang die persleidingen erin kunnen liggen. We zijn aan het inspecteren zeg maar hoe dik die persleidingen zijn. Zodat we ook goed op een juist moment ze kunnen vervangen. Want alles gaat een keertje ook kapot, dus ook persleidingen. Alleen gelukkig bij deze persleidingen duurt het denk ik een jaar of 75 à 90. De nieuwe buis tussen Boetenpost en de Tille maakt na december in werking gesteld worden. Maar dan maakt de oude leiding er nog uit. We zijn 4 weken geleden gestart. En we zijn 2 weken geleden begonnen met het losje. En het eerste over de boringen, want er zitten 6 gestuurde boringen in. Dat is een orenbuis, dikkere buis. Die losje we eerst. Daar ben we mee begonnen. En we zijn nu met de veldstrekking bezig, dat is een iets lichtere buis. En we denken dat we de planning is dat het eind november erin zitten. En de oren eruit.